eigenlijk ook even in poëzie samenvatten. We zijn er onder elkaar. We doen het even in poëzie. Ja, want we hebben gezegd, kunnen we dit ook terugvinden in die dichtbundels? En we zien hier Jan Gresshoff, misschien bekend, gericht liefdesverklaring, rond 1950 geschreven. En daar schreef hij ongeveer dit op. Ik houd zo van die donkere burgerheren die langzaam wandelen over het Velperplein in deze koele winterzonneschijn. De hoogleraar, de dokter, de notaris, drievuldig beeld van al wat wijs en waar is. Maar het kan verkeren. Ja. 1950. En pakweg 2012, anno nu, had hij waarschijnlijk het volgende kunnen schrijven. Wie zijn die burgerheren die wandelen langzaam over het Velperplein in deze koele winterzonneschijn? De CEO, de BN'er, de aandeelhouder, commissaris. Drievuldig verzekerd van een rijk salaris. Zo. Ja, klopt. We kunnen het ondertussen al aanschouwelijk maken. Stel, hè, ik ben het geld, wat ik maar even zeggen. We gaan terug naar 1950. En we zien hier de wetenschap. De hoogleraar. De hoogleraar aan de top. Eenzame, gerespecteerd man. 1950, mijn dames en heren. Nou, ik zie enkele mensen die zich dat nog herinneren. En wij zien hier de dienende functie van het geld aan de basis. En langzaam zien we de ontwikkeling van 1950 tot het huidige tijdsgevricht. Et voilà. Centraal. Ja, ja, dank u wel. Ja. En daar ligt de wetenschap. En jullie taak als jonge academieleden is dus om te zorgen dat de positie zo hersteld wordt en dat het geld weer dienend wordt aan de wetenschap. Ja! Wat is een land zonder intellectuelen? Wat is een land zonder de mogelijkheid tot nadenken? Zo, nou jullie. Ja. We gaan nog een stap verder. Wij zeggen, als de vlam der kennis niet blijft branden, dan is een land veroordeeld tot een kaal maaiveld zonder visie op de mens. Zonder visie op het leven zelf. Zonder visie op een samenleving. En daarom zeggen wij vandaag, die vlam moet blijven branden. Ja. En het is aan jullie om die vlam te laten branden. Want dames en heren, in de praktijk. Matthijs van Velen, waar zit je? Waarom hebben wij Matthijs van Velen nodig? Als wij niet nadenken over evolutionaire invloeden en speltheorie, snappen we ons gedrag en onze eigen drijfveren niet. Jeroen Geurts, daar zit hij. Waarom hebben wij een Jeroen Geurts nodig? Als wij ons brein niet kunnen verbeelden, begrijpen wij niet wat het maakt tot wat wij zijn. Waarom hebben wij Alexander Sark nodig? Alexander, where are you? Als we niet nadenken over de relatie tussen hersenfunctie en gedrag, snappen we niet wat gezond of patiënt maakt. Waarom hebben wij Maaike Kroon nodig, Maaike? En jouw man die op de, buiten op de kip was. Met een klein broodje, hè? Ja. De kroon op het werk, hè? Waarom hebben we die allemaal nodig? Als wij niet nadenken over energie, hebben wij uiteindelijk geen energie meer over om na te denken. Waarom hebben wij Erik Kwakkel? Kwakkelman, where are you? Waarom hebben we jou nodig? Als we niets begrijpen van de ontwikkeling van het boek, snappen we onze eigen kennisontwikkeling niet. En waarom hebben wij een Mirjam Leunissen nodig? Daar zit ze. Als wij bindingseigenschappen van de materie niet doorgronden, snappen wij niet wat onze wereld bij elkaar houdt. En waarom heb ik Hildebrand nodig? Daar ga ik het hele tijd niet over hebben. Helemaal! Sorry, pas even mezelf. Nee, waarom hebben wij Hildebrand nodig? Als wij onze geschiedenis niet kennen, kunnen wij onszelf niet plaatsen in het heden. Ja. En waarom hebben wij een Joris Stik? Joris, waar zit je? Joris, waarom hebben wij jou nodig? Als wij onze mensenrechten niet kennen, kennen wij geen veiligheid. En waarom hebben wij Antoine Buizen nodig? Antoine, oh, jij zit naast Hilde. Als wij onze mensenrechten niet kennen, kennen wij geen veiligheid. Zo. We hebben erin omgedraaid. Ik kan me helemaal niet. Ja. Want Joris Dik hadden we nodig voor. Ja, Joris. Voor de oppervlakte. Als we niet dieper kijken dan de, ja, als we niet dieper kijken dan de oppervlakte, kunnen we de ontstaansgeschiedenis van onze kunst niet leren kennen. Dat was het. Klopt het? Gelukkig. Ik zag je al vlot rust kijken. Heb ik dat allemaal? Heb ik dat onderzocht?
Maar hij zweeg discreet. Hebben we iedereen gehad? Femius Koenderink! Waar is Femius? Ja. Waarom hebben wij Femius Koenderink nodig? Als wij niet meer verwonderd zijn als we het licht zien, dan zullen wij nooit het licht zien. Hebben jullie allemaal gehad? Weet je nog wat overgeslagen? Nee, hè? Ook iedereen. Dames en heren, dus hier vandaag bij deze plechtige installatie van jullie, luiden wij de noodklok. Want wij zeggen hier... Het geluid van de noodklok hoort hier. Ja. Wij zeggen hier, dames en heren, Vrijna van Randwijk. Een volk dat voor bonussen en oppervlakkig populisme zwicht. Dan dooft het licht. Zo. Ja, dan mag je even wat zeggen. Tot in alle uithoeken van de samenleving moeten jullie doorheen. Dus we zeggen ook jongens, je gaat ergens heen. En natuurlijk niet alleen maar een powerpoint en een verhaaltje. Nee, interactief aanschouwelijk maken. Ik noem maar het onderwerp supramoleculaire interacties. Ja, toch, ik denk niet meteen van nou, wauw, je brein gaat meteen... En dan kun je daar een uur college over geven. Dat is natuurlijk... Zeg nou, je hebt dus zachte materie, hè, zachte materialen, die gaan dan bindingen aan en die hebben een zelforganiseerd vermogen. Nee! Kijk, laat het zien! Verbeeld dat, maak het aanschouwelijk. Molecuul, molecuul. Hier, bijvoorbeeld. Hier, zachte materie. Maakt een binding. Het interessante is, sommige zachte materie, hoe harder je eraan trekt, hoe sterker de binding wordt. En die vertoont dan opeens een zelforganiserend vermogen, waardoor je ziet dat bepaalde deeltjes ik kan opzoeken. Dan krijg je bazenparen. A, D, C en G, die zoeken maar op. En voilà, dezelfde organisatie is eruit. Nou, dan krijg je wel een aantal jonge mensen helemaal afgezet. Ander voorbeeld. Moraal en altruïsme. Ja, en wordt Matthijs toch? Ja. En ook niet denk moraal en altruïsme. Nou ja, samen nog eens op volgende week of zo. En kijk, dan gaat het om dat je het ook een beetje aanschouwelijk maakt. Maar gaat erom, twee individuen komen elkaar tegen in de samenleving. En dan kan de een de ander helpen, ondersteunen. Niet uit eigen belang, maar om die ander gewoon een stukje hogerop te helpen. Bijvoorbeeld. Kijk, dat gaat dan in goede harmonie. Een van de belangrijkste kenmerken, zo leert meneer Matthijs, of van de mens, is dat hij een afweging maakt tussen eigen en andermans belangen. Hij ondersteunt de ander. En soms is het ook wel zijn eigen belang op zo'n moment die steunt naar verleden. En hij doet dat. En zolang het niet in zijn eigen nadeel is, is hij bereid de ander een stukje hogerop te helpen. Maar als dat hem te veel kracht kost, wil hij hem besluiten die handen te laten vallen ten eigen mate.